Op dit stikkeloon op de But bij Grauw binnen verliezen hier 3 reekjeltjes in de meermachine kaam. Reden voor de dierenbescherming om de proef hier te doen. De proef hier werkt dat wij eerst zieken en zodra wij een reekjeltje van hebben, dan zullen wij steen blijven en aanjaan aan de piloot van het vleertuigje waar hij het reekjeltje vinden kan. En hij zulde dan mij zien zweefvliegtuigje oorheen vliegen en opname maatje van het reekjeltje dat er in het jas leidt. De kleur van een reekjeltje is wat bruinig en waar hoop je dat dat vanuit de lucht maar een camera toch redelijk goed te zien is en opvalt in het jas. Er wordt om raak zocht, maar reekjeltjes worden er net van. Dan maar testen met een jutesek, die het correct zo'n kleur had als een reekjeltje. Op dit moment is het gewoon een kwestie van eroverheen vliegen en op gevoel eroverheen. En dat is ook puur omdat het gewoon de eerste test is. En op de langere termijn, als het dus haalbaar verblijkt, dan kunnen we of het vliegtuig opwaarderen met livebeeld. Of we pakken een heksenkopter die een speciale cradle ervoor heeft om dat alsnog te kunnen doen. De dierenbescherming zal de komende tijd bezien dat dit een goede manier is om reekjeltjes op te sporen. Dat wij zelf camera's en drones ervoor aanschaffen om op 20, 30 plekken tegelijk ziekje te kennen, ja, dat wordt een wat duurdere investering. Maar het kan ook wezen dat er mensen binnen mij drones die op een gegeven moment zeggen van nou wij hebben zo'n dingen, wij vliegen er regelmatig mee en we vinden het leuk om daar aan mij te doen. Voor eerst wordt er nog gewoon op de ouderwetse wijze naar reekjeltjes zocht.